Ja, met deze feestdag, beste kiekers, dan zitten we natuurlijk in een prachtige omgeving. Hè? Binnenkort vieren we de feestdag, de kerstdag. En is dit wel een plek geweest waar heel veel mensen eigenlijk het jaar afsluiten en proberen een beetje tot bezinning te komen. En dit is ook de plek om tot bezinning te komen. En die zit ik met pastoor Martinez, heet het, hè? Carlos Martinez, heet hem in een uitdrukkelijke zag, wie ze dat maar uitspreken. En pastoor, daar heb ik ook eens gevraagd, heb ze ook van een echte grote vrijwilliger in de Heilige Hartkerk. Ja, en toen kwam ze eigenlijk, pastoor, ik doe maar een dialect, u verstaat dat ondertussen wel een beetje. En kwam ik bij u terecht en u had daar een uitgesproken persoon voor. Ja, inderdaad. En ik had gedacht aan Peter van Vlodrop om aan te dragen of voor te dragen voor als de vrijwilliger van de week, inderdaad, zoals je hebt gezegd. Omdat Peter doet heel veel dingen. Dus hij is niet alleen maar betrokken in onze kerk bij het kosteren, dus alleen maar in deze kerk, maar hij doet ook het parochiebureau. Hij doet het klusjes. Ja. Hij doet, tot kort geleden was hij ook in het kerkbestuur. Hè? Dus, maar misschien is het beter om aan Peter zelf het woord te geven. Ja, zodat, ja, ik ken Peter dus al heel lang. Hè? Dus ik heb al wat pastoors meegemaakt. Peter heeft ook een hele hoop al overleefd. Ja. Maar Peter, vertel eens even. Want hoe spreekt wel het dialect? Ja, Plattermuns. Peter, 1993... Straks de ondertiteling te zetten voor mij. Ja. 1993 begreep ik. Best hoe... Ik ben eigenlijk begonnen, wat mij aansprook, dat is tijdens een communieviering geweest van de zoon in de Kapel en Saint. En dat zijn allemaal kinderen die een bepaald handicap hebben. En die dingen het Onze Vader uitbeelden. Dus echt het Onze Vader. En toen zat ik ergens achterin. En toen tikte hij me geen op de shower. Dus ik keek om. Maar dat is ook nemens. Ik denk, ja, het zal wel. Een tijdje later weer datzelfde. Toen verder geen aandacht aan besteed. Maar omdat de zoon Nevlin een handicap had. De letter B was alleen voor boom. Nergens anders voor. Toen kwam ik bij Olaf Wouters terecht. Die kent je ook nog. En die zei, zelfvertrouwen heeft dat bijna niet. Ja, zei Olaf, geef mij dat maar eens met. Die is toen hier in de kerk Messina geboren. Toen was er 9 jaar. En ik ben toen steeds metgegaan, want de kinderen in de 9-jarige niet laat s'avonds over straat sturen. Dus ik zat in de dagkapel achter hem en ik zag hem dan steeds wat hij moest doen. En daar is de bal beginnen te rollen. Toen vroeg Olaf mij voor de bedevaarten. Toen vroeg ik hem, wat is dat? Want ik wist dat gaat niet. En daar is het eigenlijk begonnen. En van daaruit met pastoor Verhees en ook andere kerkbestuursleden, wie Marie Cox en dergelijke, ben ik toen in het kerkbestuur gekomen. Dat was in 1995. Toen kwam Kreubels, want Jan Verhees is gestorven. Kreubels kwam, ook weer in het kerkbestuur, ook weer 2 termijnen erin gezeten. Korte tijd goed geweest. Weer druk erin. Toen ging dat over van Kreubels naar Wilson. En van Wilson over naar Carlos. En ondertussen, ja, in een 94 met de Pasen, was de eerste keer dat ik dus echt als acolyt mee deed. Ik wist begot niet wat ik moest doen. Dat hoorde ik dan wel. En daar is het eigenlijk bij gebleven, alleen maar uitgegroeid. En dan dus de priester ondersteunen. Als er een gaat vergeet, reageren, misdienaar, dergelijke. En de roosters van de lectoren, ja. Toen had hij ook roosters voor de misdienaars, want toen hadden we er 35. Nu niet. Ik heb die roosters weggelaten, want ze moeten eigenlijk van zichzelf willen komen. Ja. Nou, collectante roosters. Ik heb verzend in de tijd van mijn 97 zijn we begonnen met koffie drinken. Dat hebben we toen met Irene Thomas en Marion, mijn vrouw, en ik samen opgezet. Toen hebben we koffie gedronken, hier boeten op het plein, overal. Daar is eigenlijk het koffiedrinken begonnen. Een extra bindende factor. Ja, en eigenlijk een samen iets van het samen zijn. En op een hele simpele manier. En zo is het eigenlijk gegroeid.
En toen heb ik in het kerkbestuur op een gegeven moment bij Wilson aangegeven. Luister, ik ga met pensioen. Ik zou hier op het parochiebureau met Theo Vossen ondersteunen, want hij was ook alleen. En toen is de bal beginnen te rollen. Dan kreeg ze daar aan je zakken dag. Vrijdag, dan had ze vrij, dan hoefde ze niet te werken. Toen is Dat verstaat u wel, hè, pastoor? Aan je zakken daar. Dat misschien niet, maar Nee, idee of- nee ik wilde het oorspronkelijke woord niet zeggen. En toen ben ik met bij Theo gaan zitten en langzaam het parochiebureau leren. En ik had nooit gedacht dat het zoveel werk was. Want het zijn 3 kerkhoven. Er is de boekhouding exact bijgekomen veel door in de facturen uploaden en dat allemaal en noem maar op. Maar ik had nooit gedacht dat het zoveel werk was. Maar Peter, als ik doe... ik kreeg heel even kreeg ik in een dikke nek, wist toen al die pastoorsnummers, want die heb ik ook allemaal metgemaakt. Hè. Ja, en Vrees, die rookte nog met mij eens een sigaar. Hè. En dan kwam nog eens naar de carnaval toe en dan rookte we samen een dikke sigaar. En is op reis is hij niet meer teruggekomen. Helaas. En het waren allemaal bijzondere vuurgangers, hè, noem ik het maar even. Hè. En dan, als u dat zo vertelt, en de bus al zo lang hier, dat, als ik heb elkaar over de 30 jaar, 33 jaar, 3 keer 11 zou ik bijna zeggen. Hè. 3 keer 11. Ja, 3 keer 11. En je hebt ook die Wasselovers messen allemaal metgemaakt. En dan denk ik, ja, de komst van 14 kind. Ja. Wie investeer op de show stick. Ik denk, ik heb wel het zand, ik heb weer meer woners. Er werd wel eens gezegd, de kerk met de woners. En ik kom zo hier in Oost-Kathedraal van het Veld. Ooit heb ik dat in een Vastelovens mesbuksje gezet. De kathedraal, ja, en dat is gebleven, ja. Ik heb dat ooit erin geschreven, Kathedraal van het Veld. En dat was een beetje voor die belevenis en ook voor pastoordienbelevenis. Dat was een beetje het afzetten tegen die binnenstad. Hè? Want daar was de Münsterkerk en daar deed ik ook mijn fondswerving voor. En voor de kathedraal deed ik de fondswerving. Maar dit was toch mijn kerk. Tussen de kant van de tunnel, de stad, en dat is het veld. En de brug heb toegeslagen. Dit is de kathedraal in het veld. Want Everhard de Jong zag toen, ik heb ook een kathedraal en die ligt hier. Dat is wat Everhard doet. Maar in dat opzicht, dat leeft veel minder bij mij. Dus ik voel deze, ik wil niet zeggen vijandelijkheid, maar die concurrent tussen het centrum en deze kant helemaal niet. Dat was geen vijand, dat was de trots. In die zin, dus in mijn beleving is dat veel minder. En het feit ook dat wij nu een federatie zijn, dus dat het is niet alleen maar het veld, maar met Masnil en met Das en Rai. Dus het wil wel aan deze kant van Roermond, zeg maar met goede contacten met de andere mensen. Maar deze kerk, pastoor... er is maar eentje, dat is die van het bijzonder. Ja, dat is voor uw belevenis. Maar voor ons is dit natuurlijk wel een hele bijzondere kerk. Hè. We hebben ook 100 jaar gevierd, dus afgelopen zondag afgesloten. Dus het was heel mooi, ja. Die mooie uitspraak in de preek van u was voor, ik zie nu allemaal bij 200 jaar bestaan. Dus er waren toch een paar mensen die dachten, als ik dat maar al heb. Maar Peter, terug naar dich. Dus, ja. En nu best er nog steeds. Ja, en ik heb op een gegeven moment in die jaren, in de tijd van Kreuwels, heb ik ook een kort gesprek gehad. In het begin was Luc Simons er nog. En toen heb ik een gesprek gehad, ook met Hans Kreuwels, met Luc Simons. Ik had het gevoel, er moest nog iets in. Wat wist ik niet, maar er moest nog iets in. Er was uitgegroeid dat ik de zegen heb mogen ontvangen. In Meersen van Everhard de Jong. Om toch een bijzondere bedienaar te zijn. Om de priester beter te kunnen ondersteunen. Dat heeft me ook geholpen wie mijn moeder ziek was. Dat ik de communie moest gaan brengen. Al die dingen en dat gevoel als dienaar aan het altaar, dat is mijn plaats. Het ondersteunen van. Dus maar dat doet ze ook, ik bewonder het elke keer weer opnieuw, dat doet ze ook met enorm veel overgave, met respect naar. Ja. Dat is echt een dienaar. Hè. Dit is de vuurganger, noem ik het maar altijd even, de grote vuurganger op het altaar. En doe is dienstbaar. En die zie je zichzelf ook weg. Dat is een bijzondere mens, mogen we zeggen. Als ik in die kerk zit en ik zie dicht, ook omgaan met jongens die binnen dit teamje zitten, die dan op een gegeven moment ook
Wie afgelopen, de klein mannetje, dan ben ik op het letten, wie gaat hier missen? De klein mannetje moet op de knieën zitten, let op de grote man helemaal rechts van hem. Wie deed dat uit? En toen wist het van de achterkant, wist dat eigenlijk als teamcaptain, wist dat eigenlijk een beetje aan bekijken. Ja, maar zo is, zeg maar, iedereen is bij mij welkom. Ja. Bijvoorbeeld Michael heeft een Down-syndroom. Ja. Maar die weet verdomd goed wat hij moet doen. Ja. En dan hoef ik maar te kijken. De ene jong wat er nu bij staat, die heeft ook een handicap. Ja. Maar hij is even goed welkom. Ja. En, maar is het omdat ze zelf via... Ik zie geen verschil tussen de een en de ander. Want ook niet, het is ook niet. We hebben allemaal een handicap. Ja. En de ene heeft het zo en de ene heeft het zichtbaar, de ene niet. Maar bij mij is iedereen welkom. Ja, dat is het woord, die raken mij en dat is ook heel bijzonder. Want op het ogenblik lopen heel veel mensen die krijgen al een etiketje opgeplakt voordat ze... Ja. En daar moeten we ook van hebben. Ja, en ik heb dat ook al eens tegen het pastoor gezegd. Wat boete het dienstbaar zijn aan de tafel van Christus. Wat boete langsloop. Ik heb dat alles vergeleken met als de aarde één grote plaat is. Dus staat Christus centraal. Dat kan niet zo meer. Priesters, diakens, parochianen. Maar de cirkel loopt door. En er zijn mensen die dreigen over dat randje te vallen. Die weten niet meer hoe ze her moeten. Daar heb je me in de achtergrond mee bezig. Dat hoef ik niet meer te weten. Daar hoef ik ook geen dankjewel voor. Ik ben alleen al blij als ik zo'n mensen kan helpen door hele simpele dingen. Een open oor, hoeft niks te zeggen. Een open oor, even luisteren. Misschien een richting aangeven, misschien nog eens herwijzen. En is het dan een roeping? Ja, het zal. Ik bedoel, dat zal zo zijn. Ik bedoel, het sociale, dat is eigenlijk uit de tijd van Olaf met Jan Vrees. Want wie ik in het kerkbestuur kwam, het allereerste wat me aangedragen werd, waren de vrijwilligers. En ik heb al die jaren tot en met Wilson altijd vrijwilligersavonden georganiseerd. En dan zaten er zo'n 150, 200 mensen. En de vrijwilliger heeft me altijd aangesproken omdat ze uit zichzelf hier wilt helpen. En die ondersteuning om die binnen te trekken, over de dorp al her te halen. Van kom jongens, verzin die in gemeenschap. Van hetzelfde doel. Ja. En dat is eigenlijk wat ik ben. En of dat nu hier in de kerk is, of bij mij in de buurt, er zijn ook bepaalde dingen aan de hand hoe ik toch in contact kom om ze daar uit te trekken. Nou, geweldig voor. En wie lang wilt ze dit nog doen? Ja, best Al dingen. Ja, dat zeg je ook altijd, maar ja, best doen nu. Ja, dat doen ze in de groei. Ja, als je zegt, ik ging met pensioen, dan best je dus al met pensioen. Ja. Dus dan best je, begin 60? Nee, 70. 70 best. Ja. Dat is uw vriendin goed. Ik ken zo'n paar jaar met, want ik ben al bijna, ik ben op de 78 jaar. Ik wil zeggen, doe eens gedaan. Ja, ik ben gedaan. Ik heb dat hier met bestoor. Ja, mooi, wat een prachtig verhaal, hè? Ja, zeker, zeker. En wij zijn heel blij dat Peter zoveel zich inzet voor onze parochies. Ja. En natuurlijk zijn wij altijd op zoek naar mensen die vooral hem kunnen bijstaan. Vooral nu in het, voor het Kosteren, voor het parochiebureau, zijn twee plekken waar wij inderdaad iemand nodig hebben die inderdaad Peter zou kunnen bijstaan en helpen. Ja. Assisteren, vacatures. Vacatures hebben wij altijd. Ja, maar vanmiddag is, we zitten hier voor de mensen toes. Dit werd waarschijnlijk uitgezonden net voor de kerstmis. Maar ze zitten hier, werd de kerstboom opgezet en dadelijk. Dus al het geluid dat u misschien hoort, is van de vrijwilligers die nu door de kerk inderdaad lopen om de kerststal en het kerstboom op te zetten. Nog steeds hele grote beelden hier. Wij hebben die beelden van altijd. Ik weet niet. Dat zijn ze. Ja. Nou, geweldig. En ja, dan moesten wij vroeger. Die kerststal stond toen daar al. Maar heel vroeger, dan was ik heel jong, stond er een kerststal bij de tunnel. Die stond in een openbare ruimte. Stond een kerststal. En totdat er een moment is gekomen dat jongeren die kerststal vernield hebben. Maar dat was voor mij altijd, als je de tunnel uitkwam. Dan kwamen ze in het veld en dan kwamen ze niet bij de Kamer of Koorbanden of bij Tummers, maar dan kwamen ze eerst al met de kerst, bij de kerststal. Bij de oversteekplaats stond een hele mooie, prachtige kerststal. Beelden zo groot als een mens was. Hè? Geweldig. Tegen de Tunnelberg op, hè? Ja, ik heb de indruk toen ik deze week in het Roercentrum liep, daar stond ook zo'n grote beelden. Die kun je binnen niet meer tegen. En die kerststal met zo'n grote Roercentrum. De mensen die dat niet zien, maar beste lui,
kom met die dag met de kerstmis naar de Oost-kathedraal in het veld. Het is de kathedraal, als pastoor moet geloven, is maar één kathedraal. En die ligt in de stad en het zal ook bij het geloof horen. Maar weer zijn zo chauvinistisch. Kom ook hier naar die avondmis. Het is geen nachtmis meer. Ja, het is niet in deze kerk. In de avondmis, 7 uur hebben wij voor gezinnen. Ook de mis, heel goed, heel mooi, met mooi gezang. Het zal een hele mooie viering zijn. Ja, in Heilige Hartkerk. Heilige Hartkerk. Kerstavond. Dat is kerstavond. En eerste kerstdag ook om 10 uur. Dus kerstavond om 7 uur. En eerste kerstdag om 10 uur. Dan beste Louis, geheuren pastoor zei, hij is degene geweest die heeft voorgedragen net. Achterig pastoor, er staan de bloemen van Ummer. En die gaan met naar huis. Ik wil nog één ding zeggen. Dat mogen ze. Ik kreeg eerst de bloemen. Ja, dan mogen ze het afsluiten, het woord zeggen. En er staat ook nog een fly bij en die moeten zich maar mee naar huis nemen. Of hier met wat vrijwilligers. En dan wil Peter nog iets zeggen. Ja, even ter afsluiting. Ik vind het heel mooi dat Carlos dat voorgedragen heeft. Ik vind het leuk om dat verhaal van mij te vertellen. Wieso? Misschien zijn er mensen die een bepaald gevoel hebben van weten niet wat ze daar met haar moeten. Kom hier. Maar die voordracht van vrijwilliger van de week, nou die wil ik eigenlijk in het algemeen neerzetten voor alle vrijwilligers. Want dat is veel die werken op de achtergrond, wat nemen ze wet. Dat zie je tegen. En dat is ook altijd de absolute woord van mij die het programma maakt. Doe best één van de vele vrijwilligers in het hele gemeente. Zonder vrijwilligers, beste kijkers toes, kost deze gemeenschap en ook deze kerk absoluut niet functioneren. Dus heb je een vrijwilliger wie toes. In de eigen buurt, in de eigen omgeving. Die zo'n staat van deze, wie Peter. Of voor die mensen die wat Peter bedoelt, die neven hem aflopen. Of die pastoor nodig heeft voor welk klusje dan ook. Want ik heb deze man altijd een beweging. Er heeft een stuk of wat kerken die er allemaal wil bedienen. Het gaat natuurlijk niet allemaal zo wie het willen. Vroeger hadden we één pastoor, 3 keer in deze parochie. En nu hebben we voor één pastoor met 4 kerken. Of 6, hoeveel heb je er? 4 kerken. 4, ook 4 kerken. Ja, maar toen waren het nog meer kerken die inmiddels gesloten zijn. Peter, jong, een man van mijn echt. En gang ze door, blijf de kerk steunen. Zullen we ons hopelijk nog heel veel jaar treffen. En ook persoonlijk bedankt. En Sean dat je ons even hier ontvangen hebt. En dat ik hier nog eens heb mogen zitten. Hoe eigenlijk de mensen komen voor een kerstje op te steken. Beste Louis, je kunt het allemaal zien op kanaal 44 Roermond Nieuws. De vrijwilliger van de week. En we hadden weer de top. En dat net voor die kerstdag. Bedankt hè. Verzin ons. Dit programma wordt mede mogelijk gemaakt door Albert Heijn Heerschap en Bakkerij Heerschap. 365 dagen per jaar ambachtelijke en verse producten van Bakkerij Heerschap. Verkrijgbaar bij de Albert Heijn Heerschap supermarkten in Roermond.